Carnaval is in Diepenbeek het grootste evenement van de gemeente. Het lokt duizenden toeschouwers, zoals ook weer vandaag. Voor mij is carnaval belangrijk, omdat we zitten al 5 jaar in een carnavalgroep en je kunt plezier maken met je vrienden. Diepenbeek carnaval is voor mij speciaal, want ik heb hier vroeger gewoond en ik vind het ook een heel mooie stoet voor mee te doen. Carnaval is samenkomen met vrienden, leuke sfeer, leuke muziek en achteraf nog een drinken. Hè. We zingen hoppa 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 tete. We zingen la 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 la. We zingen hoppa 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 tete. Tete tete. We zingen hoppa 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 tete. We zingen la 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 la. We starten dit jaar met de reclamekaravaan, gevolgd door de kinderen die in mooie kostuumpjes sjouwen onder leiding van de jeugdraad, gevolgd door de praalwagenstoet. En dit zijn ongeveer een 60-tal wagens. Wij zijn als wijnboeren verkleed, omdat we uit Borgelon komen en daar drinken ze redelijk veel wijn. We gaan jumpen! Ik ben dit jaar verkleed als ridder. Carnaval is eenmaal het uitgesproken moment om mijn familienaam naar buiten te dragen. En daarom sta ik hier als een prachtige ridder. Natuurlijk hou ik van carnaval, het evenement waar dat heel veel plezier gemaakt wordt en waar we alleen maar lachende gezichten zien. Wat er zo speciaal is dit jaar aan de carnaval is toch wel dat onze prins Karel II ditmaal voor de tweede keer in zijn leven prins carnaval is. Ik ga vandaag nog genieten met de vrienden, lekker pintje drinken en achteraf nog een afterparty zoeken hier in de buurt. Ik ga dit jaar carnaval vieren. In de wagen hiernaast gaan wij als jury fungeren en gaan wij punten geven voor de mooiste wagens, de mooiste kostuums en zo verder.